Aldi, dat bedrijf dat al die telefoons aanbiedt en ze daarna nooit meer op voorraad heeft, die heeft weer een nieuwe. We hebben al een paar keer versies gezien. We hebben een 4,3 inch gezien voor 169. Een 4,5 inch, die was ooit te koop voor 2,29. Maar nu hebben ze een echte flatbed met een mooi IPS-scherm. 960 × 540. En dat is echt dezelfde schermgrootte als een Galaxy Note. Groter dan de Galaxy 4, 5,3 inch. Een mooie resolutie. Ze hebben een paar dingen die ze altijd hebben. Twee simkaarten. Dus je kunt een werksim erin stoppen en een telefoonsim of een datasim en een belsim. En die kun je er gewoon in stoppen. En een kaartje voor naast de 16 gigabyte intern geheugen hebben ze ook gewoon een 32 gigabyte kaartje wat je erin kunt stoppen. De batterij is wel aardig. Die is 2500 mAh. Dat is echt, daar kun je gewoon makkelijk een dag mee werken. Zelfs anderhalve dag. En ze hebben een 8 megapixel camera aan de voorkant en een 5 megapixel camera aan de kant waar je naartoe kijkt, zeg maar, om te videoconferencen. De USB die erin zit, de micro-USB, die is ook een host. Dat betekent, je kunt gewoon een memory stick instoppen en gewoon geheugenkaarten, zodat je die meteen kunt importeren in de telefoon. Dus qua hardware is het voor €279 is het weer een powerhouse. En ze hebben er weer niet genoeg van gemaakt, dus ze zijn weer meteen weer uitverkocht. Laten we even gaan kijken naar de software. Nou, als je hem aanzet, dan krijg je normaal zo'n lelijk Android-scherm. Maar je kunt nu ook gewoon met je eigen handtekening kun je erin gaan. Dus dat is ook aardig dat je die gestures hebt. Dan hebben ze heel veel moeite gestopt in de camera-app. De camera-app die heeft allemaal verschillende opties. Kijk, ook een leuk draaidingetje. Dus je hebt HDR. Ik dacht altijd dat dat van Apple was, maar dat heeft Aldi nu ook. Je hebt Smiley. Dus je kunt, en daarmee kun je dus gewoon lachen naar de camera. En dan, zeg maar, dan kan ik hier opdrukken. Even kijken, ik kan hier eventjes zo. En als ik dan zeg, als ik lach, krap, dan maakt hij een fotootje. Dus hij wacht tot je, dat kennen we uit de compacte camera's. Vervolgens heeft hij nog wat aardige dingen. Hij heeft een beautifier, daar kun je je rimpeltjes eruit halen. Nou, in ieder geval, je hebt een puzzelstukje. Daarmee kun je ook, daar kun je zeg maar dit soort dingetjes mee maken. Die kun je dan ook meteen weer posten. En wat ik wel leuk vind, ze hebben een videocamera waarmee je kunt stoppen. Je kunt scènes selecteren. Dus als je hier, even zien, ik ga even hier nu de camera selecteren. En dan kan ik zeggen, ik ga nu beginnen met een videootje maken. En dan kan ik lang die knop indrukken en kan ik pauzeren. Dus je kunt gewoon de film pauzeren. En dan kun je een andere scène kun je gaan doen. Hup, kun je drukken en dan gaat hij weer door. Nou, op het ogenblik heb ik dat nog niet gezien bij Android. Er is één app bij iPhone waarbij ik dat gezien heb. Maar je kunt dus gewoon meerdere scènes achter elkaar schieten. En dat is dus echt heel erg aardig. Dus die camera, die is aan de voorkant 5 megapixel. Aan de achterkant 8 megapixel. Is een goede kwaliteit voor videoconferencing. En de lichtgevoeligheid is ook gewoon heel aardig. Nou, verder hebben ze alle features ongeveer van de Galaxy 3 hebben ze ook gekopieerd. Als je aan het bellen bent, dan kun je hem gewoon, als je gebeld wordt, kun je hem omdraaien. Dan stopt hij met rinkelen. Je kunt hem ook aan je oor houden en dan neemt hij meteen op. Ook als je een sms'je krijgt, kun je hem meteen aan je oor houden. Dus al die features die Samsung eigenlijk de vorige keer verzonnen heeft, die zitten er nu ook zo'n beetje op. En wat ook wel handig is dat je een appje hebt en die heet Hi Connect. En Hi staat niet voor KPN. Maar je kunt hiermee gewoon in de browser van je computer kun je gewoon naar deze telefoon gaan en allemaal video's en fotootjes kopiëren. Dus je kunt zeg maar een soort Kies met Samsung en iTunes met Apple. Die hebben ze ook hier. Via wifi kun je naar de telefoon toe en alles upgraden. Dus een redelijk snel 1,2 gigahertz. Natuurlijk de Galaxy 4 is 1,9 gigahertz. Het scherm is ook niet full HD, is niet 1280 × 720, is gewoon weer een stapje minder. Maar de helderheid is prima. Ja, en voor €279 heb je weer een Aldi-apparaat. Maar ja,
Begin april ligt het in de winkel. En het, ik heb in ieder geval weer gehoord dat er niet genoeg is om het weer te krijgen. Dus dat zal weer een hoop geklaagd worden onderaan dit videootje. Dat ze niet te krijgen zijn. Maar in ieder geval de Aldi Flatbed.